Een van de meest voorkomende storingen bij de direct ingespoten benzinemotor is het vervuilen van de inlaatkleppen en daarnaast het vervuilen van de inlaatkanalen. Hoe we deze vervuiling kunnen verminderen, zo niet voorkomen, gaan we u uitleggen in het volgende filmpje. Vervuiling in een benzine-brandstofsysteem zorgt ervoor dat de benzine eigenlijk uiteenvalt in de meest zware delen van brandstof. Wij noemen dat de teervernis en harsdeeltjes. Teervernis en hars, in feite praten we over lak, zal voor vervuiling in een brandstofsysteem zorgen. Met name injectoren vervuilen. U ziet hier een injector, nou, het inwendige, daar gaat de benzine doorheen. En op het moment dat de naald aan de onderzijde vervuilt, zal dus de manier waarop de benzine ingespoten wordt gaan afwijken. De bedoeling is dat de delen zo fijn mogelijk verneveld worden. Hoe kleiner het deeltje, des te makkelijker kan het deel verdampen en gasvormig worden, dan pas kan de verbranding plaatsvinden. Dus de vloeibare benzine kan nog niet verbranden. Hoe kleiner we inspuiten, des te beter is de mengselbereiding, zoals we dat noemen. En kunnen die delen zich dus mengen met lucht en uiteindelijk met de zuurstof verbranden. Door die vervuiling vanuit de benzine zal dus de injector vervuilen, een slechter inspuitbeeld krijgen. En dat betekent dus dat ik meer verbrandingsresten ga krijgen. Het nadeel van een direct ingespoten benzinemotor is gelegen in het feit dat er eindig te weinig tijd is voor benzine om volledig te verdampen en volledig te kunnen verbranden. Dit is een injector van een direct ingespoten motor. Benzine wordt ingespoten. En de tijd die nodig is om de mengselbereiding voor elkaar te maken, dus verdampen, mengen met lucht en volledig verbranden met zuurstof uiteindelijk, die tijd is heel kort. Dat betekent dat we met name bij de direct ingespoten benzinemotor te maken hebben met veel verbrandingsresten die via een EGR-systeem teruggevoerd worden naar de inlaatkant. We zien dat via het EGR-systeem veel verbrandingsresten meegevoerd worden richting het inlaatkanaal, de inlaatkanalen in en uiteindelijk de inlaatkleppen vervuilen. U ziet ook de toename aan vervuiling van de inlaatkleppen, zodat uiteindelijk de motor eigenlijk ademtekort komt. De oorzaak van vervuilde inlaatkleppen bij de direct ingespoten motor is dus te vinden in het feit dat de mengselbereiding fout plaatsvindt. Vandaar dat we bij onderhoud gaan reinigen, dus dat we vanuit de tank het brandstofsysteem gaan reinigen, injectoren inwendig reinigen en het inspuitbeeld verbeteren, waardoor uiteindelijk de verbranding vollediger plaatsvindt en de verbrandingsresten sterk afnemen. Daarmee kunnen we dus voorkomen dat een inlaatklep dermate vervuiling opbouwt dat het uiteindelijk tot een storing leidt. We kunnen de vervuiling van het brandstofsysteem bij de benzinemotor voorkomen door aan de tank een reiniger toe te voegen. We hebben het product Gas Treatment wat in staat is om in de tank te reinigen en vanuit de tank het brandstofsysteem inclusief injectoren te reinigen. Daarop zal dus het inspuitbeeld verbeteren, dus de manier waarop de brandstof verneveld wordt aansluitend, die wordt verbeterd. De deeltjes zijn weer heel klein en we zullen daarmee de vervuiling op de inlaatkleppen verminderen. Om vervuiling van inlaatkleppen te minimaliseren, dan wel brandstofsystemen schoon te houden, kunt u zich vervoegen tot de Forte Authorized Service Center. Zoekt u een Forte Authorized Service Center, kijkt u op www.forte-benelux.com/service.